De land had de eigen supermerken in Toppenhuizen, Jesterzee, Oude Bekeerp en hier in Wurdum. Omdat 3 van deze winkels met verlies draaien, moet de land die sluiten. Maar dat is net beneden, door de gearwerking met Support & Co. Die al tretje verzoeken supermerken had door heel Nederland. Onze kerntaak blijft zorg en dat hebben we de afgelopen jaren ook gemerkt. Dat het best lastig is om als zorgorganisatie een supermarkt te runnen. En daarom zijn wij heel blij met Support & Co. Waar we ook al langer wat mee samenwerken, dat die het nu overnemen. Want zij hebben echt kennis. Hoe richt je een supermarkt in? Hoe maak je hem aantrekkelijk? Zij zullen er wat nieuw leven in blazen. Zodat die klanten, die zo belangrijk zijn, want daar gaat het uiteindelijk om, ook in de supermarkt blijven kopen. Oetwaaien ken je gewoon niet. Ja, dan wie we erin gaat ingang. Dus wij investeren nu. En dat doe je net voor een jaar. Dat doe je voor een langere periode. En daar heb ik het volste vertrouwen in. Ja, want gooi je hem dan net gewoon, als het Oetwaaien toch net winstgevend blijkt te wezen, dan gewoon de dwarren dicht? Nou, uiteindelijk bepalen de mensen in het dorp zelf wat een winkel blijft en wat er net blijft. In Wurdum wie al een hele actie op touw zetten, doet bekend waard dat ze haar een dorpswinkel verliezen zoenen. Er waard zelfs geld inzamelen. Maar dat is dus al een keer net meer nodig. De opluchting van klanten en meewerkers. Hartstikke mooi. Ja? Ja, waarom? Nou, ik vind het hartstikke leuk werk. Ja. Ja, wat voor werk doe je weer normaal? Kassenwerk, vracht uitpakken, meehelpen in de groenten. Ja. Ik zit er sabbat erin, man. En ik kwam hier oorrennen en de vlaggen hangen uit. Oh, het maakt me blij. Ja, weer. Ja, kom je hier vaak? Ja, elke week. Haast altijd. De 3 supermerken gaan dadelijk verder onder een orenformule. Om meer klanten te lokken krijgen de winkels een volslijne makeover.